Welkom leerlingen bij de bespreking van deze vraag. Pregunta 20. Deze vraag komt uit het examen van 2023. En om precies te zijn, komt het uit tijdvak 2 van dat examen. Als je het later wilt opzoeken, het thema van deze vraag, dan moet je hebben de syllabus Oorlog en Vrede. En dan ga je naar hoofdstuk 3. En hoofdstuk 3 gaat over totalitaire ideologieën. Hier zie je een aantal van die denkers over totalitaire ideologieën. Het betreft dus hoofdstuk 3 van je reader Oorlog en Vrede. Daar past deze vraag heel goed bij. De pregunta. Introducción. Aunque comunismo y socialismo nacional de enemigo de más grande de otro, nanta sin embargo mezcos dan algún aspecto. Ook al zijn het communisme en het nationaal socialisme elkaars grootste vijanden, ze zijn in sommige opzichten toch hetzelfde. Nanta sin embargo mezcos de algún aspecto. E pregunta. Noteer 2 overeenkomsten, oftewel dingen die hetzelfde zijn, tussen deze 2 politieke ideologieën. E contesta. Partiun. Beide, communisme en nationaal socialisme, maken gebruik van middelen van terreur om tegenstanders uit de weg te ruimen. Middelen van terreur, mediante di terror, om tegenstanders uit de weg te ruimen, pa elimina opponentenan. Ta e empel un. Empel dos. Partidos, pa pregunta. Pa contestat dan bij. Beide gebruiken propaganda om het hele denken en doen van burgers te beïnvloeden. Pa influencia pensamento in actuación. Dus ook al zijn het communisme en het nationaal socialisme heel erg verschillend, deze 2 aspecten hebben allebei de ideologieën, de totalitaire ideologieën, overeenkomstig. Ze zijn bij allebei aanwezig en hetzelfde. Mi te spera video aqui, tá claro? Ayo, e te kirato.